से बोल के है टेप लगे मसा बुके निकाल के देखिए पतकुआ लगाए पतकुआ लगाए एमन लगाए फोन कुछ बांधी टिकी फोन में हाथ हाँ तो कुछ बांधी टिकी है Adin but yeah Adin. Oh. Oh. Yeah, meneer Monas, Jawab. hier was de incident, hier had de incident plaatsgehad, waar meneer Kanhai mij had mishandeld. En kijkt u zelf nu, het probleem is opgelost. Ik zei al, het was met een ketting hier gebonden. Kijk, die deksel is daar, die deksel is nog goed. Daar filmt u dat, die deksel is nog goed. Men heeft weer geld gemaakt om een nieuwe deksel hier te plaatsen. Maar kijk die constructiewerk. Er was een dikke as hierin. En kijk wat men hier geplaatst heeft. Dit is weer water naar zee dragen. Na een paar dagen is het weer kapot. We gaan weer last hebben hiervan. En kijk die kreek of die loodgrens wat gegraven is. Is er een ponton hier aangekomen? Huh? Dan maakt men net zo geld hier. Hier maakt men geld. Tot de laatste dag probeert men geld te maken. Kan je dan Adin repliek dienen? Ja, onder item ander. So meneer Adin, ik heb naar u geluisterd en inderdaad, er zijn meerdere mensen die mij gebeld hebben om dit probleem, omtrent dit probleem. En vandaag ben ik dus dan speciaal ook langsgekomen om te kijken wat het gebeurd was. En u hebt namen genoemd, we gaan het zeker laten onderzoeken. En wij gaan geen, wij in Liberia althans, wij gaan een no-nonsense beleid hier hebben. De nieuwe regering gaat een no-nonsense beleid hier hebben. Dus wij gaan geen enkel nonsens meer tolereren hier in ons district. En alles wat onderzocht moet worden, gaat sowieso onderzocht worden. Ik ben iemand die van transparantie houdt. Elk 1 centje dat uitbesteed wordt, moet ook op een verantwoordelijke manier ook aan de mensen die het hebben gegeven hun gelden in vertrouwen hebben gelegd, ook aan hun op een verantwoordelijke wijze verantwoord worden. En dat zullen wij allemaal zeker doen, vooral de nieuwe regering. En alles corrupte zaken, alle zaken die met betrekking tot corruptie, die zullen wij zeker laten onderzoeken. Wat er hier allemaal heeft afgespeeld, die gaan wij ook door de deskundigen laten onderzoeken. Jairam, goedemiddag, Anisha. Goedemiddag meneer Monos, hoe gaat het met u? Niet zo best, Anisha Jairam. Ja. U laat vriend en vijand schrikken. U zit in het managementteam van Kanawaima en u laat een onderzoek instellen door PG. Fawaka, Sango fout. Nou meneer Monos, als u zich goed kunt heugen, bent u al een aantal keren bij me geweest vanaf ik daar ben. Ja. En niet alleen bij mij, de raad is al een aantal keren in de media geweest om kenbaar te maken dat er zaken zijn geconstateerd. En die zaken zijn vervat in een document en overhandigd aan actoren die boven ons zijn. Zo praat ik bijvoorbeeld over PFS, ik praat over het ministerie. We hebben gevraagd naar een klatonderzoek vanaf onze aantreden. En vanaf onze aantreden zijn wij steeds bezig geweest om zaken te kunnen verduidelijken. En dat ga je dus natuurlijk doen door de juiste kanaal te bewandelen. En iedereen vraagt zich af waarom nu, als ik me goed kan heugen en als men zich ook goed kan verdiepen,
Dan moet men even gaan nagaan in de media hoe vaak we niet in de media zijn gekomen om aan te geven dat daar zaken niet goed gaan. En of dat wij zaken hebben geconstateerd die wij graag onderzocht willen hebben. Dus het is niet de eerste keer, weliswaar de eerste keer naar de PG, omdat er niet al te veel gehoor is gegeven aan onze voorgaande oproepen. Ja. Maar het ligt zoals de mensen benaderd. Ik denk dat het ook... Kijk, weet je, het is namelijk zo in het leven dat alles zijn juiste tijd heeft. En zoals ik aangeef, we zijn er vanaf onze aantreden bezig geweest om zaken te verhelderen. En afgelopen vrijdag hebben we dus dan het initiatief genomen om nu zaken bij de PG te deponeren. Ja. Om u niet boos te maken ga ik geen naam noemen, maar een oud parlementariër verbaast zich van over uw verzoek naar de PG. Bent u bekend mee? Nou, ik ben er bekend mee en ik heb maar één reactie erop. Zou hij niet juist blij moeten zijn, want hij heeft toch altijd zoveel te vertellen gehad over Kanawaima. Ja. Trouwens, als ik vraag aan de PG om een onderzoek, als ik klats vraag om een onderzoek, dan denk ik ook dat de instanties ook niet alleen maar van een periode gaan onderzoeken. Ze gaan vanaf 2015 beginnen te onderzoeken. Ook mijn periode zal onderzocht worden en dat juich ik toe. Dus ik weet niet wat er met die ene gewezen parlementariër aan de hand is. Maar als hij geen boter op zijn kop had, zou hij juist toejuichen. Oké. Social media staat er bol van dat u witte voetjes probeert te maken bij ABOP. Ja, ik lees die dingen ook. Ja. En misschien brengt men me op een idee. Ja. Nou, ik mag wel zeggen, ik als ambtenaar, waar mijn krachten gebruikt kunnen worden en gebruikt zullen worden. Ik blijf zeggen, maakt niet uit wie de regeerders zijn. Ja. We zijn ambtenaren, we zijn landsdienaren. Wanneer wij wensen dat het goed gaat in het land, Ja. moeten wij met z'n allen het werk doen. We moeten met z'n allen de schouders onder het werk zetten. Dan pas kunnen wij zeggen en hebben wij het recht om te bekritiseren. Maar als wij stilstaan en zitten, kijken hoe het goed of dan niet goed gaat, hebben we het recht niet om te praten. En het feit dat ik bereid ben om mijn werk te doen, betekent niet dat ik witte voetjes probeer te maken. Ik wil gewoon eerlijk zijn tegenover mijn brood. Oké. Nee, dan mag u besluiten, Hanisha Jairam, om wat te zeggen over de eventuele aanvaring bij CTD. Enerzijds Sharda Tahir, anderzijds mevrouw Smol en Hanisha Jairam. Ja, dat heb ik ook gevallen. En berust dat op waarheid of zegt u iets anders? Ik zou wat dat betreft u toch verwijzen naar de districtcommissaris, omdat wij met z'n allen onder haar werken. Haar leidinggever dient dan gerespecteerd te worden. Dus uiteindelijk is zij degene die een oordeel kan vellen. Ik mag wel zeggen dat wij heel vaak werkbesprekingen houden. Ja. En dat wij niet altijd op één lijn hoeven te zijn, maar het werk moet gedaan worden. Dus wat de rest betreft de verhalen in euro's en bedragen, dat staat ook aan de mensen die denken dat ze beter weten. Nee, goed, bedankt. Dat besluit ik met een opmerking, Hanisha Jairam. Waarom heeft Fonds Nikeri geen noodfonds? Wij hebben, zoals u eerder weet, gesproken hierover. Ja. En laten we hopen dat het ooit wel van de grond komt. Maar we hebben sessies gehad, meneer Monis. Ik heb met u ook gesproken. Ja. En inderdaad, juich ik ook toe dat er een noodfonds komt. Ja. Vooral sociaal zwakkeren kunnen helpen. En zo'n fonds ga je kunnen vormen als iedereen bereid is. Ja. En dat is een stukje mentaliteit van buiging, geloof ik. Dus laten we blijven proberen. Thank you. Ja, mijn mensen. Vandaag is het maandag 20 juli.
En een meneer Sherali is jarig. De man zegt, ik heb geen tijd om Bigiyari-feest te geven, onnodige uitgaven te doen, daru te kopen. Mensen komen, drinken die daru, marpiets, probleem. De man zegt, liever geef ik dat geld dat ik zou gebruiken voor mijn jaardag aan arme gezinnen, kinderen, die iets goed ermee kunnen doen. Dus de man brengt mij 5 envelop te brengen voor gezinnen die het hoog nodig hebben. Is een heel goed gebaar, meneer Sherali. Gefeliciteerd. En de 5 envelop inhoud gaan we zeker overhandigen aan behoeftige gezinnen. Hoe heet jij? Hoe heet jij? Een grote jongen, hè? Oké. Een meneer is jarig. En heeft een envelop gestuurd. Voor de kinderen om zijn jaardag te vieren. Ja. Nangarepje. Ja, maar dan moet ik bedanken hoor. Oké. Yusa Mones? Ja, jullie wonen. Mina Mones, ja. Oké, mami berikit dat u herkent me. Maar wama verjari, mang je want envelop voor prati. Bicawa envelop je me de besap tak je tanja na mahari ku sociale zaken chami konjaso. Moni deze ja. Ja? Gebruik je een bon? Ja? Oké. Maar mevrouw, me mag film even. Morofara, film even die situatie van haar. Ja, nee, we gaan alarm slaan lang hierop. Dat er ook mensen zo... Ayo zo fadong. En you wang etanja zo? Ga met er even binnen toch? Ik film de situatie even toch? Ja, ja, go nou. Pas op, pas op. Ja, go iso, sora vrouw toch? Sora dame, PS3. Happy birthday to you. Ga even met er binnen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. PS3 bro. Huh? Malah relax keren man. Hah? बुढ़ापा आएगी तो अब तो जवानी आए man. Ya? Ya? On jubero ka bilin ja, wat lu? Ya? Kaya bilis kamaile huwa? Oh jinggi bhar. Okay, Raif boy, ay alasan hondet. या देखने को मिला के सालगिरह है वो एगो एनवेलप 28 है वो बोले उन्हें मांगे अपन फरियारी फिर करे बोले सही तुलंग खत ड्राइव खत थोड़ा कुछ कुको मिठाई किन दिए एंड गिव वन शॉट कोयाक फाइन ड्रिंगी मांग हैं खराब करी आई और कितना दिन पीले बग जबर पीले तू अपन टेम्पा बहुत शुक्रिया या कल का दुआ दे कर दे को शिराली अच्छा या Dertig jaar dringi, boonstrak palem. Ala sotsopino. Ja. En ouro dan ook. 81 jaar, mooi, het ook het bariskela. Op 75, arre, te paraf, heb je feest ooit? 3 ook, 75 jaar. Hè? या अरे कम से कम थोड़ा किताब सुन लिए या अच्छा अस्सलाम वालेकुम सही तरह तो क्या पनियन कहाँ चल गया? खोदान गए। और जब पनियन जब से खोदान का प्रॉब्लम ना है चल गया। मोय तो जीवन कैसे चले हैं?
Kat chale jana. Mooi. Toen ik me lagi verjari dah hai आज. देखो envelope पठाएगा. बोले वो नमंग आप फरियादी बनाए मार कहीं कुछ कीन के कुछ खाई पी लिया था एगो शेराली नाम होगा अरे feliciteer करते अपने feliciteer बोलिए thank you well बोलिए उसे thank you well और भगवान करे अच्छा सुखर जीवन जाना करे जुग जुग जिए जे में याद करेला ठीक अच्छा हलो चली Happy birthday, happy birthday, happy birthday. ऐसा है ना हाँ वालेकुम बाला अभी बाजा मान बाजा मान मोय क्या बाजा चले तू कैसे मोय क्या बजवा बुताई कर ले मान हाँ वो जब बुताई देता ना गरम चिट्ठी मोय कुछ चिट्ठी या वाला से बोला हाँ उसके बोला Mana aja? Mana? Boy? हाँ सबसे बढ़िया जब मार संगति को फरियारी होकर वो अपन फरियारी ना पूरा करे मारे को हम प्लॉट दे दिया पैसा है माँ तो लोग कुछ किन के खाई के खाई देता या सफरेज कुछ मांगे बोले ओके अब Zondag is de dag waarbij wij gezinnen bezoeken. Noodkreet Dikeri, gezinnen met leed. Gezinnen die uw ondersteuning nodig hebben. Vandaag zijn we weer met mijn peloton. Hallo Jakarta weg. Hallo. Kinderen. Bye bye. Yay. We hebben van de organisatie Helpt U nu voor via dokter Ishwardat moeten we een pakket hier brengen. Kijk, kijk wat. Ice cream voor de kinderen. Wat moet je zeggen, Omo? Alsjeblieft. Oké. En wat ga jij geven? Kijk, geef ze ook een zak rijst. Banana. Ja, geef ze een zak rijst. Rice. Levensmiddelen. Wat heb je nog? Jij kan het ook geven. Afwasmiddel. Maar liefje kan je paraplu geven toch? Oké. Geef ze je paraplu. Want je hebt geen paraplu nodig. Ze hebben het eerder nodig. Alright. Ja, dit doen en geven. En wat moet je zeggen? Oh, en zondingen doen moesten ze gebruiken. Oké, mijn mensen, dus dat was het. En als u ook mensen wilt doneren via Stichting Noodkreet Dikeri, dan weet u mij te vinden. Bel, app 4x8 900. In de breedte. Jij kan het niet. Wacht. Kijk, is gebonden. Ga, kom geef het aan de kinderen. Ja. Nee. Dag meneer Thomas. Hey. Mensen voor mensen. Op de social media had ik een situatie belicht. Een hoogzwangere vrouw moet elk moment bevallen
niet in staat om bevallingskosten en andere zaken te betalen. Vandaag zijn we op locatie en we hebben wat donaties gebracht voor die mensen. Halfweg, die spullen die we hebben gebracht. Eén zak is verscheurd? Ja. Oké. Ja, dan pakken we andere zakken. Kijk, deze is niet zwart. Ja? Ja? Oké, dan neem ik het zo. Kijk wat je nog kan brengen. Ja, man. Mooi. Geef aan baby, geef baby. Breng de op. Geef baby. Pak je, ga geven. Wat moet je zeggen? Wat moet je zeggen, Amandi? Ja, eten toch? Eten. Kom hier. Gracias, ice cream, kom hier, hè? Ja. Mi no habla español, no? Samira, zijn nog wat andere spullen? Breng. Ja, op de zitting. Ja, alles. Nee, die andere pakket blijft. Dus aan adres. Maar kijk even nog wat erin zit. And that? Sister. Oh, you no habla taki-taki? Ja? Oké, maar quanto años? Ja, 32 jaar. En wat zeg je in het Spaans, Fanny, Crespo? Hoe heet jij? Tu nombre? Nombre? No. Nee. Hoe zeg je het in het Spaans? Hoe heet je? ¿Cómo te llamas? Ariani Ja. Muñoz. Mooi. En tu sister? Le da pena el teléfono. Oh, oké. Look, deze zijn levensmiddelen voor komen. Een pakket, dat is aan die organisatie. Help nu voor u. Ja, Dr. Ishwardat. Ja, zo je abi, breng mijn tas ook nog. Baby Crossing. Ja, pa baby crossing in Spaans minasabi. Disi wang semua po kamaway nagi. Mevrouw Dasai, arupa na stichting lobby. Crossing. En geef daar nog een envelop aan. Kas, ja. Klaar? Oké. Even kijken. Esse big ya. Robert Fayari afen no envelope. Kagyo. This family Kiran to say that to you. This family Mahabir Giyo. Ya, family Mahabir Giyo. Nangadisi bestuursambtenaar Nabi, allemaal friendo Giyo. Dinero, ya. Yo habla gracias. Muchas gracias Ya. por todo. No tengo palabras. Oké, goed. Jullie hebben het gevolg heel gebroken. Me en normaal voor Venezuela. Dus ik kan ook niet zo goed communiceren. Maar ik wil u alleen voorhouden, deze dame. Alarm geslagen, hoogzwanger, anytime. Moet ze bevallen. Ze krijgen een donatie van een organisatie via Dr. Ishwardat. Een envelop van mijn vrouw die jarig was. Van meneer Mahabir krijgt ze wat. Meneer Diran. En ook bestuursambtenaar Nabi en vrienden geven wat. Een mevrouw van Stichting Lobby Dasai uit Paramaribo heeft wat kinderkleren gestuurd. En mijn kleinzoon. Deze meneer, kijk ook naar daar. Die wilde graag ijscream brengen voor die jongen. Ja? Muchas gracias.
Oké? Mooi. Ja? Habla? Oké. I-follow kita op TV, doon ang belangrijk sa pa. En milobe. God will love you, God will bless you altijd. Olang ini tetap berontak altijd itu dia. En 3 hina je kan bless them 10 niet. Want bisa tak nog een paar veel. Ja. Ik ben hati. Ja. Dan ken je pa die zitten, you go whisper, you go. You can bless them too. Want me here for you and me see dat je doet toen sibo. Monas mi look for you. Lepa on libisma, you ko pedesma, the you yebdesma. And that me look for you man monas. Dat fair. Omdat asma na bating ati dok. And you know bigi you know so warmang, you know bigi mang. Anak mi ati. Weet je waarom? Man monas. Je hebt mensen die weinig tijd hebben om daar te gaan. Maar je hebt dus maar ati Allah Ta'ala aku bless you moro dan saya abi. Mi aksi Allah Ta'ala mereka segi omdat dia ko saya do monas nam. Oh ya mati mula bab. Hamar dil se moila. Senteng ay trinity man monas. Na bong sa ido. Bong? Okay. बताइए the build of any family Dwarka city the scene and it was actress that door and Bajra and under the people from animal mourners from for the Kendra. So as a good Kabroik and a marker on it. Thank you very much. Straks naar hina. That's good. Is niet van jou, is voor die mensen. Ja. Hi meneer Chatori. Ik weet van, je bent geen rijk mens. Je verkoopt bloemen onder de markt. Ja, we zijn zelf Hosselaars, ja. Maar wat kwam in je op om een envelop te geven? Ik hoef niet te vragen wat erin zit. Het was erg meneer Monas. Hè? Ik kon niet verdragen. Dus door deel met lagge. Aha, nee, geweldig. Mevrouw, hoe heet u? Ja? Ja, hoe heet u mevrouw? Ja. Oké. Maar goed, ik wil je ook dan namens de familie Dwarka bedanken hoor, voor de envelop dat je hebt gegeven. Zo ziet u weinig mensen. Ja, dat er mensen voor mensen zijn. Hè? Geef en de Almachtige zult u zeker geven. Zei het je? Oh, een pampong ook voor die mensen, no? Het amon daar de plastic kwam, want straks ga ik naar die mensen. Ja, Omo? Die pampong en die maya moet je geven aan die mensen. Voor de kinderen. Ah, voor die kinderen, ja? En dan moet je wel zeggen, het komt van familie Chitori van de markt, ja? Oh. Hier zijn we weer bij familie Dwarka van Groot-Heenaarpolder. De mevrouw die woont onder erbarmelijke omstandigheden. We hebben wat donaties voor die mevrouw gebracht. Ja. Jij kan even. Familie Chitur van de markt heeft Familie Chikuri van de markt. Hè? Die mevrouw die bloemen verkoopt. Ja. Oké, jij kan geven man lief. Geef aan die jongen. Ja? En wat moet je zeggen? Ja? Wat moet hij doen? Eten. Eten, goed zo ja? Hij heeft speciaal cake voor jou gebracht om te eten. Ja? En kijk, hier heb je een envelop. Zware envelop van Annie Suleiman en Faisal Hondai en gezin uit Nederland. Ja? Een envelop met geld wat goed gebruiken. Ja? Oké. Verleden heb je gezegd Labaria. Bataw hamba.
labaria bhaitar ha diri ka tare bungas nya dia Aha. ke labaria hamar gor moila tani sa or jam ke sai sa dabai ki dira ka लबारिया labaria हम लाइली है लबारिया की दवाई Brandcheck. Ja? Dus vanaf vandaag geen labaria meer. Hier heb ik voor jou gebracht mogo mogo om te drinken. Ja? En hier is een zak knipa. Ja, hier is een zak knipa. Hier heeft me gegeven. Knipa. En toevallig was mijn vrouw jarig, toch? Mijn vrouw was jarig, ze heeft een envelop gehad. En daar heeft ze wat spullen gekocht. Een kruiwagen, een schop, om wat rapassie te maken, 2 emmers, 2 jerrycans. Die 2 jerrycans ben ik thuis vergeten. Daarom pintor gekleid, batja. Ja, gebruik deze spullen goed. Ik heb ook paraplu. Een DP paraplu. En ik verkiezing met paaien en VHP paraplu. Geef die meisjes. 1 hier, een grote meisje hier, 1 paraplu geven. En dat andere meisje ook een paraplu geven. Geven, geven. Ik ga niet dichtmaken, geef aan mij. En breng dit dingen, rainbow water, breng rainbow water ook. Geef rainbow water. En dit heeft ook familie Chituri gegeven, een kohara en een zak maya voor de kinderen om te eten, ja? Gebruiken jullie net goed. और कुछ बातें बोला सबके मांगे bedankt करें भगवान सबके बनाए थे मने मोदस पण बनाई ja oké, geweldig. नमस्कार, मैं कुमार सानू। हमारे प्रिय मित्र चंद्रिका प्रसाद संतोखी जी आज सूरीनाम का प्रेसिडेंट बने, जिसके लिए हम लोग बहुत खुश हैं। एंड साथ में आपका शादी का भी बहुत बहुत मुबारक हो। एंड मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सूरीनाम में बहुत अच्छा भी काम होगा एंड आप इस सूरीनाम को बहुत आगे लेके जाएंगे। एंड फिर से एक बार आप सबको मतलब भाभी जी को और आपको एंड पूरे सूरीनाम देश के वासियों को मेरा एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। नमस्कार, मैं हूं अनूप जलोटा और श्री चंद्रिका प्रसाद संतोखी जी को बहुत बधाई देता हूं कि वो सूरीनाम के प्रेसिडेंट बने हैं। हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि हमारे भारत की माटी के सपूत सूरीनाम के प्रेसिडेंट बने। सूरीनाम हमारा छोटा सा भारत है, हम उसको अपने से अलग समझते ही नहीं हैं, हम उसे अपना समझते हैं। और साथ ही साथ आपको बहुत बहुत बधाई, आपको शादी की बधाई और इस नए जीवन की बधाई और प्रेसिडेंट होने की बधाई। नमस्कार, मैं हूं मधुश्री। हमारे प्रिय मित्र चांद जी, ऑनरेबल चंद्रिका प्रसाद संतोखी जी आज सूरीनाम का प्रेसिडेंट बने हैं। मैं बहुत खुश हूं और उनको बहुत बहुत बधाइयां देती हूं। साथ में शादी मुबारक उनको और मलिसा जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। मुझे पूरी उम्मीद है सूरीनाम में बहुत अच्छा काम होगा, बहुत प्रोग्रेस होगा।